Welkom bij de tweede aflevering van BIS TV. Ik ben Guido en we zijn hier bij de eerste repetities van Zwart Wiet. De band die terug binnen al bekend, dus hier binnen de spinners van 2011! Wat voor rol hast je ook gekregen in Zwart Wiet? Nou, ik ben doenser. Doense. En wat bist je? Sietske. Jo bist Sietske en wat voor rol had je ook? Nou, dat is een... ik wil heel erg pesten. En dan komt er een jonkie in de klas, dat is Freek. En die leert mij schaken, want ik ken helemaal niks, ik kan net leren. En dan leert hij me schaken, dat is het enige waar ik goed in ben. Wat voor rol hast je ook gekregen? Nou, ik ben Roepke en ik ben, ik ben een hele erge puber en pestkop van Marit en van Sietske in de klas. Oh, dat is wel leuk. Bist je dat ook en niet echt? Of, Nee, eigenlijk net. En wat vind je het leukste om het Benny Plosspul? Jongen, doeners, toneel? Nou, ik vind toneel wel heel erg leuk, maar het doensie vind ik wel heel erg leuk. Hey, hey, ik ben Kay, letter vut, ik ridder Kay, ridder Kay, ridder Kay. Ik word al misselijk van het idee. Ankro bist ik regisseuse van Zwart Wiet. Kist in het kwart uitlezen werd het verhaal van Zwart Wiet oergeert? Nou, het verhaal gaat over Sietske. Sietske speelt haar haarrol en met haar leven we mooi. En zij had het moeilijk op squallen, dat gaat al je net zo goed. En ze ontmoet een vriend, Freek. En dat is een nij jonkje op squallen en die leert haar een nij spultje schaken. En het blijkt dat ze daar heel erg goed in is. Dus Sietske die leert eigenlijk haar talent kennen. En terug dat ze haar talent ontdekt ze nog volle meer dingen. Maar dat kan ik net vertellen. Ken je hem al een liedje van Zwart Wiet dat we met z'n allen kunnen zongen, hè? Nummer 11. Ik heb geen idee wat voor nummer 11 is, maar zullen we dat waar? Oké, nou hier is de camera, jongens. Verkeer jullie zelfs. Aan de rechts komt direct bij steen. Ja. Nou, ik weet net hoe het gaat, dus iemand inzetten, dat docht aan de rechts wil. Oké, ik jou jullie de eer. Kom. Best niet bang. Toch is zo zes. Winnen op